Draai hem nog maar flink door elkaar. Kan je iets meer in het licht komen staan? Dank je. Je moet hem maar meer door elkaar, iets sneller. Oké, geef maar aan mij. Richt maar gewoon op mijn handen. Ik ga eerst het witte vlak maken. Goed. Helemaal goed. Oké, ik heb nu het witte vlak gemaakt. Ik ga nu de tweede rij maken. Kijk hoor, ik zit hier precies even verkeerd om. Die moet ik dan even nog zien te draaien. Oké, ik heb nu 2 rijen. Nu moet ik deze gaan maken. Nu moet ik de hokjes nog op de goede plek zien te krijgen en dan draaien. Nu alleen deze 2 nog. En dan is die klaar. Dan moet ik goed.